De kringloop in Gietjerk is de hele dag speciaal iepen om redens te verkeepjen. Gewoon wij gaat de winkel pas op Waasje iepen, maar deze week is een uitzondering. Dat doen we natuurlijk vanwege de redensverkeep. Daar hebben we op inspelen. We hebben verleden week toen ze alles al in de winkellijn. Want er werd voorspeld dat we deze week rieden konden. Dus, en we zitten natuurlijk bij de Rieptjerkenpolder. Dus ja. De meesten binnen op behichten en er worden al aardig wat redens post. Ik ben een beller terug en die zei van als het nog belangrijk je redens had, dan kerst we even samen wel in Gietjerk zijn. Nou ja, en ik wil hem wel nog even rijden en het is al zo lang alleen meer redens die we in de online. Dus ik denk, nou ja, ik kan altijd een gokje weg dat ik er even ben erin. Ik wil eigenlijk een keer, nou ja, ik ben net zo rieder, maar ik moet even wat redens hebben. Ik wil toch eens even dat beziekje, want ja, wanneer hebben we nou winter, hè? Wanneer hebben we nou rieden? Ik hoop je op wat meer drukte vanzelf. Het is wat langzaam horen en we maken er een protte reclame voor op Facebook. Dus we hopen dat het goed losgaat. We zijn extra vrijwilligers van media, dus we zullen zien wat er komt. De meesten in Gietjerk hebben in elk geval uitzoeken naar het winterse waar. Wat hebben we nog voor winter gewoon? Het is alleen nog maar rein en akelig waar geweest. En heel wierd. Dus dit is gewoon hartstikke mooi. Het is januari en het jet er gewoon bij. Ik ga vooral uitzoeken naar de kelt. Dat rieden is natuurlijk, dat komt er dan bij, maar ik hoor heel erg bot van dit hele koude waar om dan boeken te wezen en dat is heel gezond volgens mij. Dus daar ga ik wel naar uitzoeken. Het beste? Ja.